Jongens, sta op. Ren naar buiten. Kijk uit het raam. Doe iets. En wat zie je dan? Rookpluimen. Nee. Oh. 2017. Oh, ik dacht van het vuurwerk dat het nog allemaal... Nee, the future is now. The future is now. Het is 2017. Welkom. Je hebt het gehaald. Gelukkig nieuwjaar. Van harte. Ja, zeker weten. En we dachten, we gaan in dit item even een top 5 doen met onze hoogtepunten bij Gamersnet van 2016. Ja, toch even terugblikken, hè? Want het was wel een mooi jaar. Hopelijk voor jou, maar vooral voor ons. Ja, en dan ga je nu zien waarom. Met 5. Op 5 staat... Nu komt deel, het stukje 5. Ja. Dude, ik... geef me thee. Dan moet je even pakken aan. Als die thee erin komt, joh. Ja jongens, op 5 staan de Gamersnet Rebels. Het idee wat ontstond in het begin van het jaar werd halverwege het jaar uitgevoerd door jullie. Jullie hebben alles bedacht. De teamnaam, jersey, logo, teamlied, clublied, mascotte. Echt van alles. En dit is de proefdruk van het uiteindelijke shirt. En we gaan in 2017 superveel op pad met de Gamersnet Rebels en met Rebby. De mascotte, dat ga je allemaal dit jaar bekijken. Maar vorig jaar was de geboorte van een idee. Van een klein zaadje dat ontspruitte tot... Rebby de Panda. En we zijn natuurlijk in Duitsland, dus we dachten, god, zullen we het gewoon opnemen op het water, want ze verhuren hier bootjes. Echt, hè? Ja, echt een heel goed idee. Ja, op 4, het is inmiddels een beetje, het zou ik eens een keer niet dat ik het een keer zeg, maar het is Gamescom, tuurlijk. Weer gewoon met z'n allen, lekker op pad, Daan, Leon, andere Leon, Peet, ik, het is altijd gezellig met iedereen en dan gaan we gewoon naar Duitsland, dan gaan we daar... Fucking veel games checken. Het is gewoon altijd leuk om heel veel previews te schrijven, heel veel nieuwe games gewoon te checken. En daar, ja, goed, we kunnen er ook eigenlijk niet omheen. Heel veel schnitzels te eten en ook ontzettend veel pilsjes naar achter te werken. Hè. Ik bedoel, het zijn toch allemaal persborrels, hè. Een beetje socializen, netwerken en zo. Dat doen we allemaal, dus hoe kan het ook anders? Op 4, Gamescom. Ja, ladies and gentlemen, we've got him. Yeah. Ja jongens, het Gamersnet Clubblad is hier, het eerste nummer. En op 3 staat het Gamersnet Clubblad, onze manier om de echte fanatieke Gamersnetter te bedanken en hun de mogelijkheid geven om ons wat te supporten. Het Gamersnet Clubblad die laat alles zien achter de schermen hier bij Gamersnet. En we vinden het ontzettend tof om dat blaadje, want het is een blaadje, te maken voor jullie en met jullie, want we gaan ook langs bij jullie. Super vet, het Gamersnet Clubblad, trots op Ricardo ook dat hij dat dit jaar heeft opgepakt. Ongelooflijk vet. Op 3, het Gamersnet Clubblad. Welkom de Benny 5. Leuk dat je ons volgt, man. Ik hoop dat je het naar je zin hebt. Je mag van je laten horen in de chat, hoeft niet. Lurkers zijn ook oké. Oké, kijk of ik ze nou weer snel eraf kan duwen. Nee! Ja, kijk, en als op 3 natuurlijk alle manieren staat om ons te supporten, dan is 2 dat eigenlijk uiteraard ook. Want op 2 heb ik namelijk staan het Twitch Partnership. Want ja, we zijn er al langer mee bezig. En ja, we doen al bijna 2 jaar 4 streams in de week. Maar goed, ook Twitch had op een gegeven moment zoiets van, hey, die jongens van Gamersnet, die doen wel een soort van gekke, gezellige boel. Die moeten we een keer oppakken met een partnership. En dat hebben ze dus gedaan. En dat wil zeggen dat wij nu ook zo'n mooie knop hebben. En dan kun je erop drukken en dan betaal je. Haha, gratis geld voor ons. Nee, is ook gewoon leuk, want onze streams zijn langer terug te kijken. We hebben allerlei gekke dingen. Je kunt bits cheeren en zo. Is leuk. Is ook leuk voor ons, leuk voor jou. Kom eens een keer langs op de stream. Het is gezellig. Elke week. 4 keer. En Games on Radio. Ook leuk. En opeens staat de Switch hoe omschrijf je dat? De Switch in ontwikkeling van Gamersnet. We hadden een ontwikkelaar, die was heel lang bezig met V5. Iets te lang, want dat hebben we gestopt. En nu hebben we een andere ontwikkelaar en die is bezig met Gamersnet versie 6. En die gaat daadwerkelijk dit jaar in 2017 verschijnen. Promise, promise, gaat gebeuren, ik weet zeker, je weet. En V6 gaat Gamersnet naar het nu brengen. Dat betekent een responsive website, een super vet design, alles makkelijk vindbaar. Want daar hebben we natuurlijk ook wel eens wat last mee op Gamersnet. Kortom, alles wat je nodig hebt om een Gamersnet van 2017 te runnen, dat komt dit jaar in een volledig nieuw jasje in Gamersnet versie 6. Er zijn al plannen voor een launchfeestje. Misschien dat er ook nog bezoekers worden. Wordt in ieder geval super vet. Gamersnet versie 6, absoluut het hoogtepunt dat we die switch hebben gemaakt in 2016.
Dat was onze top 5 van Gamersnet in 2016. En we hopen natuurlijk dat het voor jullie ook een fantastisch jaar was. Dus wat je zeker mag doen, is ons vertellen wat jouw zeg maar, toppunt is. En je mag een blauw duimpje achterlaten als je hem nog hebt. Want het is een nieuw jaar en zo. Dus sorry als we die grap maakten en je bent echt een duim verloren. Dat is niet zo heel fraai. Dus anyway, like, comment en subscribe. Hou je duim goed vast als je hem nog hebt. En dat soort dingen. Dus Peter. Slechte grap ook.